De tor en de krekel. De tor legde aan de krekel uit hoe hij boos moest worden. Nee, zei hij, niet je ogen dicht doen. Juist openhouden en laten fonkelen. Kijk, zo. Hij liet zijn ogen fonkelen. Auw, zei de krekel. Zo. Hij probeerde zijn ogen te laten fonkelen. Ja, zei de tor, dat is al beter. Hij deed een stap naar voren. En nu dreigend vooroverleunen. De krekel leunde voorover. Goed, zei de tor. Het kan misschien nog iets dreigender, maar het is wel goed. Hij fronste zijn voorhoofd, keek de krekel aan en ging verder. Maar het belangrijkste is dat je ook echt boos bent. Ik bedoel dat je echte boze gedachten hebt. Ik heb geen boze gedachten, zei de krekel. Ik heb nooit boze gedachten. Nou, dan moet je ze verzinnen, zei de tor. Dat is moeilijk, maar het kan. De krekel probeerde boze gedachten te verzinnen. Hij leunde wel goed en tamelijk dreigend voorover en liet zijn ogen fonkelen, maar hij kon geen boze gedachten verzinnen. Die heb ik nog nooit verzonnen, zei hij na een tijd. Nou, wat kan je dan wel verzinnen? Vroeg de tor. Nou, honing en distels en mooi weer, dat kan ik allemaal heel goed verzinnen. Zijn ogen glinsterden toen hij dat zei. De tor zuchtte. Nou, daar heb ik helemaal niets aan, zei hij. Oh, wat nu? Vroeg de krekel. Nou, denk maar dat je boos op mij bent, zei de tor. Ik heb je verjaardag in de war gegooid, op je tenen gestaan, je vleugels gekneusd, gezegd hoe verschrikkelijk lelijk je bent, krekel, en hoe afschuwelijk je chirpt. Begin daar maar mee. De krekel leunde nog iets dreigender voorover, liet zijn ogen nog iets vuriger fonkelen en dacht dat de tor op zijn verjaardag al zijn taarten omver gooide, met hem danste en op zijn tenen sprong en tegen iedereen riep dat hij, de krekel, toch lelijk chirpte. Lelijk, lelijk! Hij voelde heel geleidelijk een grote boosheid in zich opkomen en plotseling gaf hij de tor een enorme draai om zijn oren. Zo! Riep hij. Die is voor jou! De tor viel om en bleef op zijn rug liggen. Heel goed, helde hij. Heel goed, krekel. Hij kon zich niet goed omdraaien. De krekel was al zijn boze gedachten alweer vergeten en tilde de tor op. Het spijt me, zei hij. En hij keek de tor met grote ogen aan. Het spijt me, zei de tor. Het spijt me. Dank je wel, tor. Dat moet je zeggen. Hartelijk bedankt, tor. Dank je wel, tor, zei de krekel. De tor maakte een gebaar met zijn hoofd dat betekende dat de krekel maar moest doorlopen. De krekel knikte, nam een aanloop en vloog weg. Hartelijk bedankt, tor, hoorde hij de tor nog achter zich. Hartelijk bedankt, hoor. Hartelijk bedankt, tor, riep de krekel. Ja, schreeuwde de tor.